fantastische avond, Admiraliteitsdagen, The Night of the Proms. Hoe vond je het in Dokkum? Nou, zeg dat wel. Dat was echt een hele mooie avond. Ik moet eerlijk zeggen, ik wist totaal niet wat ik moest verwachten. Ik wist dat ik een optreden zou verzorgen met een orkest op het water, heb ik wel gehoord. Maar zo'n plaatje, als je op het podium staat en het plaatje dat je ziet, dat zie je heel weinig als je op een podium staat. Ja, was echt prachtig. Ik vond het een hele mooie sfeer. Ik hoop echt oprecht dat ik nog een keer terug mag komen. Kende je Dokkum? Ik kende Dokkum, want sowieso kende ik heb er al een keer eerder opgetreden ook wel. Maar mijn schoonvader is geboren in Dokkum. Maar het is niet dat ik daar echt, dat ik er heel vaak kwam of zo. Ja, dit heb je natuurlijk niet van tevoren echt kunnen oefenen. Hoe ga je zo'n optreden dan binnen? Hoe ga je daarin? Nou ja, nu wel heel spannend, want er was ook helemaal geen repetitietijd meer voor het optreden. Dus het was best wel spannend, maar ging het eigenlijk wel heel erg goed. En het duet met Elske, dat was echt, ik ben echt fan geworden van Elske de Wal hier vanavond. En dat was ook heel erg leuk. En nee, ik hoefde me eigenlijk helemaal geen zorgen te maken. Het ging allemaal heel erg goed. Ja, en het publiek, wat vond je daarvan? Nou ja, het staat natuurlijk best ver weg, dus je krijgt niet echt veel mee van, wel de algehele energie van het dorp en je voelt de historie als je daar staat. Maar je voelt wel dat het een soort saamhorigheid is op zo'n avond. Dat iedereen daar wel, weet je wel, iedereen rukt uit om daarheen te gaan en te gaan staan. En ik voelde ook dat we allemaal heel blij waren dat het droog was, in ieder geval. Nou, ik wil je namens Dokkum, namens de omgeving heel erg bedanken dat je hier voor ons was. En we hopen dat je nog een keer terugkomt. Ik vond het een eer en ik hoop ook zeker dat ik een keer terugkom. Dus nodig me nog een keer uit.